Fred, welkom bij een nagelnije aflevering van Dumke op, Dumke Del, waarin wij Frieske kandidaat beleden. Ja, vreeg je, wat was er eigenlijk voor Friesland budgetten? Kasper? Ja, eerst wil ik een aantal stellingen afvuren op de politicus in een flitsronde. En daarna stelt Erik teruggaan op instelling die de politicus zelfs uitkeersen had. Ja, en de politicus jong is Aantjelle Soeboer, de nummer zoon op de list van Pieter Omtzigt, nieuw sociaal contract. Welkom, fijn dat je er binnen. Graag in. Nou Kasper, jongen, vier de vragen. Bij de flitsronde krijg je een aantal stellingen. Dan is het aan jou om te beantwoorden bij een Dumke op, Iens of een Dumke Del. Net Iens, binnen jou de kleervraag. Ik dacht het wel. Er moet weer een provinciale busvervoerder komen in Friesland. Maar hield van de Oeriet. Del is net per se het doel. Goedkoop en bereikbaar OV, dat is het doel. Kan ik op een oren wijzen. Om het wedding te kwartje te gaan, maar er ook op een landbouwgrond gebouwd worden. Eens leven net, maar ik denk net dat het helemaal ontkomen zal. Jeugdzorg moet wij regelen worden toch het Riek en net toch de gemeente. Oneens, hoe dichterbij, hoe beter. De menselijke maat bij waarom, maar het Riek moet wel tafelsjoch houden. De Rijkswaterstaat moet gaswinning in het waardgebied verbieden, ook bij de Naakt. Goed idee, waardgebied, heel kostbaar, UNESCO-verraad, erfgoed, goed te passen. In Friesland kan wel een kerncentrale komen. Voor kernenergie, maar er zijn orenplakken die het geschikter zijn. De ziekenhuizen van Snits en van het Jereveen moeten iepen blijven. Goed, nou, sociaal contract is voor streekziekenhuizen en zorg dichtbij. De Oeriet moet boeren dwingen om haar bedrijf te verkeerven. We hebben gedwongen verkeer van loon, dat hij jeder op een oren wijzen, beter kennen, terug boeren niet zelf stapje wonen, een goede kans te bieden. Nederland moet meer vluchtelingen opvangen, ook in Friesland. We moeten een goed en realistisch immigratiebeleid hebben, zowel voor degenen die we opvangen, als voor degenen die het opvangen moeten. Friesen moeten voorrang hebben op een wenning in Friesland. Friesen, maar sowieso mensen met sociaal-economische binding onder het gebied met voorrang gaan kennen. Natuurgebieden in Friesland moeten grutter worden, ook als dat ten koste gaat van landbouwgroen. Net maar eens, want we hadden een hele putte mooie natuurgebied met we heel goed te passen, maar ook landbouwgroen is hartstikke wichtig. Voedselproductie is een van de kernwaarden van uw provincie. Om jij moet chin te gaan, moet het minimumleen omheen. Daar hebben wij chin, want minimumleen omheen betekent net meer cape krijgt, want ook de prijzen zullen dan omheen gaan. Dus er ben orenwiezen om het volle kort te krijgen. Dank u wel. En dan zullen we nu terug naar je collega Erik om terug te gaan op de stelling van de dag. En weet je nog even hoe trop praten voor een Soeboer is de stelling: Friesen moeten voorrang hebben op een wenning in uw provincie. Dat klinkt heel onvriendelijk. En daar wil ik graag op die stelling terug in, want het leidt wat nuanceerder. Alleen je mag kiezen, dus je mag zeggen voor of chin. Maar waar zit de nuance dan? Het nuance is dat het net per se Friesen en Friesland ben. Wat het hier ook gaat, is dat we een heel groot probleem hebben met ons wentebouw. We zullen het een crisis nemen kennen. Het ben een heel soort crisis veroorzaakt de laatste jaren. Dit is er in van. En om nou ervoor te zorgen dat jongeren net uit hun eigen dorp hoeft. Om ervoor te zorgen dat ik mensen maar een smellere beurs toch een goede wenning vinden kan, ik in de buurt, vind ik dat mensen met sociaal-economische binding aan een gebied voorrang gaan kennen op het vinden van een wenning. Maar dat kan ik budgetten een bepaald beroep. Dus beoefenaars van een bepaald beroep. Of studenten bijgelijks in de stad. Dus echt doelgroepen voorrang gaan kennen op wenningen. Maar dat is dus eigenlijk best heel breed. Hoe meet je dat dan? Dat als hij een rug heeft op een wenning? Ja, en daarom is de stelling dus echt taal nuance. Het is dus net per se Fries, want hoe meet je nou wat in een Fries? Dan kom je in een hele vervelende discussie waar je net hinnen maakt. Een soort taaltoets van Daarom zeg ik sociaal-economische binding. Dus dat kun je wel heel makkelijk. Werk je al in het gebied? Wil je werk je in het gebied? Daar kun je naar zien. Als je bijvoorbeeld haar oor. Er is echt een docententekort. Er is echt een groot tekort in bepaalde arbeidssectoren. Ja, daar zoen je best naar zien kennen van zo'n die mensen op een bepaalde wijze ervaring gaan kennen. Of zo'n bijgelijks de werkjouwer gelegenheid gaan kennen om voor huisvesting te zorgen. Maar ik wil hoe deze stelling erop praten, omdat het dus nu aan scheerder leidt. En omdat er dus een heel groot probleem is met wenningen. Dus we moeten gewoon simpelweg meer bouwen gaan en action van kippen daar de mensen in krijgen die het hier in de omgeving echt verlet gaan van wenningen. Maar binnen benauwd dat zo'n reeks van selectiecriteria een enorme bureaucratie mee brengt? Nou, dat valt wel daar, want het gebeurt nou echt. En dan kun je het gewoon in de voorwaarden. Als er iets onbesteden was, dan weet ik het gewoon in de voorwaarden opnemen. En dat doet ik net helemaal, maar dan is het een bepaald procent, een bepaald percentage van het totaal te verkepen of te verhuren wenningen. Maar dat wel helemaal gecheckt worden van het in economische biening, beoefent hij of zij een beroep, dat we verlet van hebben. Dat kennen, ja. De student, dat moet al hier uitzocht worden. Ja, maar er zijn nou een heel soort nijbouwplannen, werd dat al gebeurd. Er werd bijvoorbeeld al een soort toets onderleid van uw verkeepcriteria die bestaat daaruit dat jou bijvoorbeeld uit de buurt komen matten. Of dat je bijvoorbeeld een inkomenstoets dan matten. Dat is echt een wenning is die door een bepaalde groep mensen verkeerd willen. Vind ik dat bewoners van een week een bepaald ballotagesysteem hanteren, maar dat zelf ik mij praten maar Waterwoorman weet, dat is boekvrouw. Ja, als je dat wordt natuurlijk heel lastig en let ik vooropstellen bestaande wenningen
Want dan wennen er dus al een boorman. Daar is dat heel lastig bij. En daar moet je dat misschien niet doen. Maar niet te bouwen wenningen wel. En wij vinden van het nieuw sociaal contract ook dat er nog wat wenningen bij komen maat. Dat we echt betere afspraken maken bij gelijks met de wenningbouwcorporaties. En met de gemeenten en de provincies. Die moeten het uiteindelijk uitvoeren. Maar in ieder geval 350.000 naar je sociale huurwenten erbij. Want op dit moment zien we dat er echt grote problemen zijn. Er zijn dus, let op, 24% van de mensen gaat aan het einde van de maand, steeds maar als ze hun wenlesten betalen, net yield genomen meer om rond te komen. Dat is een grote zwaar, dus we moeten wel inzetten op betaalbare wenningen. Ja, oké. Antjelle Soeboer van NSC, dank u wel voor je deelname. On Dumke op, Dumke Del. Ja, en morgen ben we er weer met een nieuwe politicus. Casper, waar hebben we dan? Nou Erik, dan hebben we Tjeerd de Groot van D66. Dank u wel voor het zien en onmorgen. En dan.